De stilte na de laatste tango toen verdween, was oorverdovend. Een stilte de het gewicht droeg van 200 vooroordelen, die tegelijk instorten. Clara de Vries rekte haar schoonmaakuniform, haar handen nog trillen van de adrenaline, maar het trillen was geen teken van angst. Het was iets veel diepers, het gevoel dat ze gedurende een paar kostbare minuten de essentie van wie ze werkelijk was had geraakt. Op 28-jarige leeftijd was ze erg gewend onzichtbaar te zijn, dienbladen te dragen en tafels schoon te maken, terwijl anderen hun leven in levendige kleuren leefden. Maar die avond, in de villa van Arthur van Gelder, was er iets in haar ontwaakt, iets dat ze dood had gewaand. Arthur bleef in het midden van de zaal staan, zijn smoking in perfecte staat contrasterend met zijn verslagen uitdrukking. 35 jaar lang had hij zaken geleid, mensen gekocht en lotgevallen, bepaald met dezelfde gemak, waarmee hij door wenen uitkoos. Nooit eerder had hij iemand ontmoet die hem echt uitdaagde, die hem klein deed voelen, zonder een enkel woord van confrontatie. En nu, voor 200 hasten, ontdekte hij dat een eenvoudige schoonmaakster hem zojuist de grootste les in nederigheid van zijn leven had gegeven. Mijn god, mompelde Margriet de Wit, de meest invloedrijke society-dame van de stad, nog steeds onder de indruk van het optreden. Waar heeft ze dat dansen geleerd? De vraag weer klonk tussen de fluisteringen die de ruimte begonnen te vullen. Clara echter maakte zich al discreet op weg naar de personeelsingang, de achtergelaten dienblad dragend. Elke stap was een terugkeer naar de realiteit. Elke meter scheidde haar verder van die versie van zichzelf, die had geschenen onder de kristallen kroonluchters. Maar Arthur kon haar niet uit zijn gedachten zetten. Er was iets in de manier waarop ze hem tijdens de dans had aangekeken, niet met minachting of triomf, maar met een soort mededogen die hij niet begreep. Het was alsof ze door al zijn opgebouwde arrogantie heen keek en iets diepers, iets kwetsbaarders bereikte. De ruimte, ingericht met edele houtsoorten en kunstwerken, leek nog imposanter in het ochtendlicht dat door de panoramische ramen schemerde. Ze was zo geconcentreerd op haar taak dat ze zijn aanwezigheid niet opmerkte, totdat hij zich even hoestend liet horen. Je hebt me niet de waarheid verteld, zei Arthur, de deur achter zich dichttrekkend. Er zat geen agressie in zijn stem, alleen een oprechte nieuwsgierigheid die hij zelden toonde. Clara stopte met vegen en keek hem aan. In het natuurlijke licht zag Arthur er anders uit, minder imponerend, menselijker. De rimpels rond zijn ogen, meestal gemaskeerd door arrogantie, onthulden nu een onverwachte kwetsbaarheid. Meneer van Gelder, ik heb over niets gelogen, antwoordde ze, haar toon respectvol maar vastberaden. Je bent een professionele danseres. Je was een professionele danseres, corrigeerde hij zich langzaam naderbij komend. Niemand danst tango zomaar zo. Clara zuchtte, leunend op de stil van de bezem. Voor een moment overwoog ze de façade te behouden, gewoon de stille schoonmaakster te blijven. Maar iets in Arthurs blik, in kwetsbaarheid die hij probeerde te verbergen, deed haar afweer laten zakken. Dat was ik. Lang geleden, gaf ze toe kijkend door het raam naar de stad die zich beneden uitstrekte. Ik begon met dansen toen ik 5 was op een buurtschool in de wijk waar ik opgroeide. Mijn moeder werkte dubbele diensten om de lessen te betalen. Ze zei dat het de enige manier was om te voorkomen dat ik op straat terecht kwam. Clara's stem droeg een melancholieke zoetheid, als een tango-melodie gespeeld in mineur. Arthur ging zitten in zijn leren fauteuil, een ongebruikelijke houding voor hem. Gesprekken met personeel vonden gewoonlijk staand plaats, waarbij hij zijn dominante positie behield. En wat gebeurde er? Vroeg hij oprecht geïnteresseerd. Het leven, antwoordde Clara, met een trieste glimlach. Op mijn 16e won ik mijn eerste regionale wedstrijd. Op mijn 18e reisde ik al door het land, dansend op festivals, kleine wedstrijden. Het ging niet om roem of geld, maar het was vrijheid. Het was wie ik werkelijk was. Ze pauzeerde, haar ogen verloren in herinneringen,
die tegelijkertijd kostbaar en pijnlijk leken. Op mijn 22e kreeg ik een aanbod om naar Buenos Aires te gaan. Een beroemde leraar had me zien dansen en geloofde dat ik potentieel had voor internationale podia. Het was mijn droom, meneer Van Helder, mijn kans om passie tot leven te maken. Maar je bent niet gegaan, concludeerde Arthur, het besef herkennend van iemand die spijt met zich meedraagt. 3 dagen voor mijn vertrek kreeg mijn moeder een beroerte. Ze raakte verlamd en had intensieve zorg nodig. Mijn 2 jongere broers zaten nog op de middelbare school. Ik was de enige die hen kon onderhouden. Clara's stem trilde lichtjes, maar ze herstelde zich snel. Dus ruilde ik de podia van Buenos Aires in voor de huizen van gezinnen hier. Eerst als verzorger van mijn moeder, daarna als schoonmaakster toen ze stierf. De stilte die volgde, was anders dan die van de avond van de tango. Het was een stilte van begrip, van herkenning van een pijn, die sociale klassen oversteeg. Hoe lang hebt u voor haar gezorgd? Vroeg Arthur, zijn stem zachter dan Clara ooit had gehoord. 4 jaar en 3 maanden, antwoordde ze, zonder te aarzelen. Ze stierf in mijn armen, haar excuses aanbiedend dat ze mijn toekomst had verwoest. Ik heb haar nooit kunnen laten begrijpen dat voor haar zorgen geen offer was. Het was liefde. Arthur stond op en liep naar het raam, zijn handen in elkaar gevouwen, achter zijn rug. In lange tijd bestudeerde hij de stad beneden, waar duizenden mensen hun persoonlijke drama's leefden, ver van de verlichte zalen en elegante diners. Mijn moeder overleed toen ik 15 was, zei hij, Clara overrompeld. Kanker. Mijn vader praatte nooit over gevoelens, hij zei alleen dat ik sterk moest zijn, verantwoordelijkheid moest nemen. Mijn hele leven heb ik op die premisse gebouwd. Sterk zijn betekende geen zwakte tonen, niet omkijken naar wat anderen voelden. Hij draaide zich naar haar toe, en Clara zag iets wat ze nooit had verwacht op het gezicht van Arthur Van Helder. Oprechte kwetsbaarheid. Tot die avond had ik nog nooit iemand ontmoet die echt sterk was. Iemand die offers bracht uit liefde, niet uit plicht of uiterlijk vertoon. Clara voelde haar hart sneller kloppen, niet door de fysieke nabijheid van Arthur, maar door de realisatie dat iemand voor het eerst in jaren haar verhaal echt had gezien. Niet als tragedie of reden tot medelijden, maar als bewijs van kracht. Waarom vertelde u me dit? Vroeg ze oprecht, nieuwsgierig. Arthur glimlachte, niet de arrogante glimlach die ze kende, maar iets skifterder, bijna jeugdig. Omdat ik u een voorstel wil doen, en dat moet een weloverwogen keuze zijn, geen beslissing gebaseerd op financiële noodzaak of druk. Clara fronste, geïntrigeerd. Ik heb een vriend in Buenos Aires, Eduardo Martinelli. Hij runt een van de meest gerespecteerde tango-scholen van Argentinië. Ik heb hem over u verteld. Arthur stak zijn hand op toen hij de verbazing op Clara's gezicht zag. En hij heeft ingestemd met het beoordelen van uw dans. Als hij onder de indruk is hij bereid om een volledig studiebeurs aan te bieden, lessen, huisvesting, zakgeld. Clara voelde haar benen wankelen. Ze leunde tegen de dichtstbijzijnde tafel, probeerde te verwerken wat ze hoorde. Waarom, was het enige woord dat ze kon uitbrengen. Omdat talent als het uwe niet vloeren moet dweilen, antwoordde Arthur, de oprechtheid doorschemerde in zijn stem. En omdat u me die avond iets gaf, wat niemand me ooit had gegeven, wat, in les in waardigheid, over wat het echt betekent om klasse te hebben. Hij pauzeerde. Ik heb mijn hele leven geloofd dat macht betekende het vermogen om anderen te vernederen. U hebt me laten zien dat ware macht erin bestaat jezelf te verheffen, zonder anderen te kleineren. Clara voelde tranen in haar ogen branden, niet van verdriet, maar van een emotie die ze lang niet had gevoeld. Hoop. En mijn broers en zus, vroeg ze haar stem hees. Zij zijn nog steeds afhankelijk van mij voor hun studie. Arthur glimlachte breder. Daar heb ik ook al over nagedacht. Zij krijgen een volledige studiebeurs aan de universiteit van hun keuze.
Ik heb al gesproken met de rector van de Universiteit van Amsterdam. Beschouw het als een investering in de toekomst van een gezin dat me heeft geleerd wat er echt toe doet in het leven. Clara kon niet spreken. De emotie was te intens. De mogelijkheden openden zich als bloemen na een lange winter. Maar samen met de hoop kwam de angst. Angst om te geloven, om opnieuw teleurgesteld te worden. En als ik niet goed genoeg ben, en als die jaren weg van de dans me hebben doen verliezen wat ik had. Arthur kwam dichterbij, stopte op een respectvolle afstand, maar dicht genoeg, zodat ze de oprechtheid in zijn ogen kon zien. Clara, u danste die avond met een passie die ik nog nooit op een professioneel podium heb gezien. Het was niet alleen techniek, hoewel uw techniek onberispelijk is. Het was ziel, het was waarheid, en dat gaat niet verloren, ongeacht hoeveel jaren er voorbij gaan. Op dat moment begreep Clara dat ze voor een kruispunt stond. Ze kon in de veiligheid van het leven dat ze kende blijven, of alles riskeren voor een droom die ze 6 jaar geleden had begraven. De keuze was aan haar, en alleen aan haar. Beste vrienden die deze geschiedenis volgen, ik weet dat velen van jullie zich identificeren met Clara, met het gevoel een slijmerend talent te hebben. Een droom ergens in een hoekje van het hart bewaard. Als dit verhaal jullie raakt zoals ik hoop, vraag ik jullie om je te abonneren op het kanaal en het belletje voor meldingen aan te zetten. Want net zoals Clara ontdekte dat het nooit te laat is om onze essentie te herontdekken, zullen we samen meer verhalen verkennen die ons eraan herinneren dat we allemaal de kans verdienen om te schitteren. Elke inschrijving motiveert me om door te gaan met het brengen van verhalen die inspireren tot transformatie. Nu, laten we Clara volgen op haar reis van wedergeboorte. Clara droeg slechts een kleine koffer. Alles wat echt belangrijk was, paste in die beperkte ruimte. Haar broers en zus, Pedro en Maria, vergezelden haar naar de gate. Hun ogen glinsterden tussen afscheidstranen en trots. Weet je het zeker? Vroeg Pedro, 19 jaar oud, nog steeds aan het verwerken hoe hun levens zo drastisch waren, veranderd in 2 weken. Ik weet het zekerder dan van alles wat ik ooit in mijn leven heb gedaan, antwoordde Clara, haar jongere broer omarmend. En jullie, zijn jullie klaar voor de universiteit? Dankjewel, zei Maria, 20 jaar oud, met tranen in haar ogen. Dankjewel dat je alles voor ons hebt opgegeven, en dankjewel dat je ons nu leert dat je soms moedig genoeg moet zijn om opnieuw te beginnen. Arthur observeerde de scène op afstand, respectvol voor dat familiemoment. De afgelopen dagen had hij een versie van zichzelf ontdekt die hij niet kende. Iemand die in staat was tot oprechte vreugde bij het zien van andermans geluk. Iemand die voldoening vond in het gebruiken van zijn macht om te bouwen in plaats van te vernietigen. Toen het tijd was om te borden, naderde Clara hem. Dankjewel, zei ze, maar het woord leek onvoldoende om alles uit te drukken wat ze voelde. Bedank me nog niet, antwoordde Arthur met een glimlach. Bedank me als je op de beste theaters ter wereld danst. En als dat nooit gebeurt, dat gaat gebeuren. Maar zelfs als dat niet gebeurt, heb je het geprobeerd. En dat is al een overwinning. Clara omarmde hem, in korte omhelzing, maar vol betekenis. Daarna pakte ze haar koffer en ging naar de gate. Arthur bleef haar observeren tot ze verdween in de gate. Voor het eerst in jaren voelde hij zich oprecht gelukkig. Niet het oppervlakkige geluk dat voortkwam uit bezittingen of persoonlijke prestaties, maar de diepe voldoening iets gedaan te hebben dat echt belangrijk was. Buenos Aires ontving haar met een warme en vele eisende omhelzing. De school van Eduardo Martinelli lag in het hart van de wijk San Telmo, omringd door de pulserende energie van de tango, die op elke hoek van de straat ontstond en herrees. De eerste maand was zwaar. Haar lichaam had een deel van zijn flexibiliteit verloren,
Haar spieren protesteerden tegen de intensieve routine van 8 uur dagelijkse training. Maar Eduardo Martinelli, een 60-jarige man met ogen die de tango door de decennia heen hadden zien evolueren, herkende meteen wat Arthur had gezien. Clara danste niet alleen met haar lichaam, ze danste met haar ziel. Jij hebt iets wat je niet kunt leren, zei hij na de eerste week lessen. Techniek kunnen we verbeteren, uithoudingsvermogen kunnen we opbouwen. Maar die connectie die je met de muziek hebt, dat vermogen om verhalen te vertellen door middel van beweging, dat is een geschenk. Langzaam herontdekte Clara haar lichaam, verbond ze zich opnieuw met de taal, die haar eerste vorm van expressie was geweest. Elke les was een laag roest, die werd verwijderd, waardoor de glans die er altijd al was geweest, alleen maar slapend tevoorschijn kwam. De avonden waren gewijd aan milongas, de traditionele tango-feesten, waar veteranen en beginners zich mengden in een democratische en gepassioneerde dans. Daar leerde Clara dat tango meer was dan gechoreografeerde stappen, het was conversatie, het was overheven, het was het vermogen om tegelijkertijd kwetsbaar en sterk te zijn. 6 maanden later ging de telefoon in Arthur's kantoor. Het was Eduardo die van Buenos Aires belde. Mijn vriend, zei de Argentijn in emotioneel geladen Spaans, je hebt me een ruwe diamant gestuurd. Clara heeft zojuist het jeugd tango-kampioenschap van Buenos Aires gewonnen. In 6 maanden tijd heeft ze een niveau bereikt waar anderen jaren over doen. Arthur voelde een golf van trots die hem verraste door zijn intensiteit. Hoe maakt ze het? Stralend, getransformeerd. Het is alsof ze niet alleen haar talent, maar ook haar identiteit heeft gevonden. En Arthur, ze wil met je praten. Een paar minuten later was Clara aan de lijn. Haar stem klonk anders, zelfverzekerder, levendiger. Arthur, zei ze, en hij glimlachte toen hij besefte dat hij meneer Valmont achter zich had gelaten. Ik heb het gehaald. Ik wist dat je het zou halen. Nee, je begrijpt het niet. Ik heb niet alleen goed leren dansen. Ik heb mezelf teruggevonden. Ik heb het leven kunnen vergeven voor de keuzes die ik moest maken. Ik heb pijn in kunst kunnen veranderen, offers in kracht. Arthur voelde een brok in zijn keel. En nu heb ik een voorstel voor je, zei Clara, en hij hoorde het glimlachen in haar stem. Eduardo wil een filiaal van de school hier in Nederland openen, in Amsterdam. Hij heeft me gevraagd om artistiek directeur te worden. Clara, dat is geweldig, maar ik accepteer alleen als jij mijn investeringspartner wordt. En als je je eerste les komt volgen. Arthur lachte, een oprechte lach die door het lege kantoor galmde. Weet je zeker dat je me wilt leren? Na wat er de laatste keer is gebeurd. Juist vanwege wat er de laatste keer is gebeurd, antwoordde Clara. Jij hebt me geleerd dat het nooit te laat is om te veranderen. Laat mij je nu leren dat het nooit te laat is om iets nieuws te leren. Een jaar later opende de tango school Martinelli de Vries haar deuren in Amsterdam. De opening vond plaats op een regenachtige oktoberavond, maar dat weerhield honderden mensen er niet van om te komen. De Amsterdamse elite was er, net als studenten, gepensioneerden, jongeren en ouderen, allemaal verenigd door de nieuwsgierigheid om in dans te leren, die meer dan alleen stappen beloofde, maar persoonlijke transformatie. Clara, elegant in een zwarte jurk, die haar houding als professionele danseres benadrukte, observeerde de bewegingen met voldoening. Het meisje dat de vloer veegde was onderneemster, kunstenares en lerares geworden. Maar meer dan dat, ze was volledig zichzelf geworden.
maar meer dan dat ze was volledig zichzelf geworden. Arthur arriveerde stipt om 8 uur, gekleed in casual kleding in plaats van zijn gebruikelijke pak. De afgelopen maanden waren zijn gesprekken met Clara het hoogtepunt van zijn weken geworden. Hij had ontdekt dat oprechte bewondering veel voldoening gewender was dan belangeloze vleierij. Klaar voor je eerste les? Vroeg Clara, haar hand uitstekend. Klaar om van de beste te leren, antwoordde hij, haar hand aannemend. De muziek begon in zachte tango, perfect voor beginners. Clara leidde Arthur door de basisstappen met geduld en vriendelijkheid, die contrasteert met de intensiteit van de performance die ze een jaar eerder had gegeven. Hij was onhandig, trapte op zijn eigen voeten, lachte om zijn eigen fouten, maar er was een oprechte vreugde in dat leerproces in nederigheid, die elke struikeling tot een reden voor plezier maakte. Weet je, zei Arthur tijdens een pauze, ik heb altijd gedacht dat macht betekende dat je anderen klein liet voelen. Jij hebt me geleerd dat ware macht is om anderen te helpen zich groot te voelen. Clara glimlachte, de positie van zijn handen corrigerend. En jij hebt me geleerd dat engelen soms vermomd gaan als ingewikkelde mensen, dat het erkennen van onze fouten de eerste stap is om te worden wie we werkelijk kunnen zijn. Aan het einde van de les, terwijl de andere leerlingen afscheid namen en de school leeg raakte, bleven Clara en Arthur in de hoofdzalen praten. Het zachte licht creëerde een intieme, bijna magische sfeer. Spijt je van iets? Vroeg Arthur. Clara dacht even na, kijkend naar haar eigen handen die dienbladen en bezems hadden gedragen, die voor een zieke moeder hadden gezorgd, en die nu weer verhalen vertelden door middel van dans. Ik heb geen spijt van het verzorgen van mijn moeder. Ik heb geen spijt van het opofferen van mijn dromen voor mijn broers en zussen, want dat alles heeft me hierheen gebracht naar dit moment. Het heeft me de vrouw gemaakt die ik vandaag ben. En wie is die vrouw? Iemand die geleerd heeft dat kracht niet is om nooit te vallen. Het is de moed hebben om weer op te staan, zo vaak als nodig is. Het is elke litteken omvormen tot wijsheid, elke traan tot mededogen. Arthur knikte, begrijpend wat ze bedoelde. En jij? Vroeg Clara. Wie ben jij nu? Iemand die ontdekte dat het leven veel interessanter wordt als we stoppen met proberen indruk te maken en beginnen met proberen te inspireren, als we onze privileges gebruiken om deuren te openen, niet om ze te sluiten. Ze dansten nog een liedje, langzaam, nadenkend, vol van alles wat ze over zichzelf en elkaar hadden ontdekt. Het was geen romantiek, het was iets diepers, wederzijdse erkenning, dankbaarheid, die veranderde in oprechte vriendschap. Toen de muziek stopte, bleven ze nog even in elkaars armen, twee mensen die zichzelf hadden toegestaan te groeien, te veranderen en betere versies van zichzelf te worden. Dankjewel, fluisterde Clara. Dankjewel, antwoordde Arthur. En in die omhelzing zat de hele magie van menselijke transformatie, het oneindige vermogen dat we allemaal bezitten om onszelf opnieuw uit te vinden, om licht te vinden, zelfs in de donkerste omstandigheden, om pijn, om te vormen, tot schoonheid en vernedering, tot waardigheid. Clara de Vries was begonnen als schoonmaakster en was onderneemster geworden. Arthur van Gelder was begonnen als arrogante man en was een gulle mentor geworden. Maar belangrijker dan welke externe verandering dan ook was de innerlijke transformatie. Beiden hadden geleerd
dat echte rijkdom niet wordt gemeten in bezittingen, maar in het vermogen om levens aan te raken, om veranderingen te inspireren, om de wereld een beetje beter achter te laten dan ze hem aantroffen. En elke keer als een nieuwe groep aankwam bij de buurtschool, elke keer als iemand die eerste aarzelende stappen in de tango zette, herinnerden Clara en Arthur zich de avond waarop alles begon, toen een wrede provocatie veranderde in een kans om te groeien, toen vooroordelen instortten voor de kracht van de waarheid, toen twee schijnbaar tegengestelde werelden ontdekten dat ze meer gemeen hadden dan ze dachten. De tango was slechts het begin. De echte dans was het leven met zijn hoogte- en dieptepunten, zijn juiste en verkeerde stappen, zijn oneindige mogelijkheden om opnieuw te beginnen. En Clara was eindelijk de choreografe geworden van haar eigen lot.